Goedemorgen en welkom. Ja, goedemorgen. Ik neem dat op in de morgen. Goedemorgen, welkom bij de weekreading. Welkom op mijn kanaal. Mijn naam is Jacqueline. En we gaan eens even kijken. Ik geef readingen voor de week, tweelingzielreadingen, van alles eigenlijk. En je kunt je kunt consulten bij me boeken in mijn praktijk. Telefonisch, YouTube-sessies en Zoom-sessies. En ik geef healingen, afstandshealingen. En ook sessies voor de volle maan, et cetera. Goed, we gaan eens even kijken de komende week wat wordt de energie. Nu ga ik dus wel kijken, want ik kreeg net door dat het een iets uitgebreider moet worden. Dus de weekenergie en daar nog stukken van aardengelen bij. En voor de divine masculine en feminine energie in jouzelf. Waar je dus aan mag werken, ja. Als eerste, het is bijzonder, ik was net begonnen en ik had zoiets, ik had iets fout gezegd. Dus ik was opnieuw begonnen, maar deze kaart vloog er net ook uit. Dat is echt bijzonder. Het hartchakra helen, het kan zijn dat je nog pijn of verdriet moet helen, maar het kan ook zijn dat jij je hartchakra meer mag openen. Dus je meer mag openstellen voor datgene wat spirit jou te bieden heeft, wat het universum jou te bieden heeft, de overvloed. Het heeft te maken ook met doelbewustheid, energetische groei, herinnering en jouw zielenplan. Dus als jij stukjes al geheeld hebt, verdriet en pijn al geheeld hebt, en alleen nu op het punt staat om je hartchakra meer te openen, dan is dit echt de week die daarvoor geschikt is. En energie is fluctuerend, dus het kan natuurlijk ook zijn dat, ik zeg wel de week, maar de week van de volle maan natuurlijk, hè, de volle maan van in Schorpioen. Schorpioen is dat teken wat met de Phoenix-energie werkt, dood en wedergeboorte met Pluto. Pluto loopt retrograde tot 10 oktober. Dus we hebben in ieder geval een energie waarin je naar binnen keert. En het voelt voor mij alsof alle oude stukken die je nog niet hebt bekeken of niet hebt, volledig hebt durven te bekijken, dat die nog eens naar voren gaan komen. En er worden dingen geheeld, er worden dingen opgerakeld, wat er nog in jouw hartchakra zit aan verdriet en pijn. En dat is de bedoeling dat je gaat leren te groeien en dat je die dingen dat je de herinnering krijgt van wat je hier komt doen. Wat jouw zielenplan is, wat jouw zielsmissie is. Daar mag je naartoe. Dus we gaan eens even kijken wat jouw divine feminine energie zegt. En nogmaals, dat heeft dan niks met de tweelingzielen te maken, maar het heeft te maken met de vrouwelijke energie in jezelf. We hebben allemaal vrouwelijke, zowel vrouwelijke als mannelijke energie in ons. En daar mag je mee werken. Maar wat zegt die vrouwelijke energie? Oh, dat ging snel. You are gaining direction from above. Dus je krijgt leiding van bovenaf. Hè. Je gaat duidelijke leiding krijgen van wat je dus nu mag gaan doen. Als je je hartchakra opent. Voor die dingen wat je graag wil bereiken. Als jij gevraagd hebt, hè. Om bepaalde zaken aan te mogen pakken in je leven. Ik heb zelf in maart, april, ja eigenlijk meer maart, gevraagd van, goh, wijs me eens de weg. Ik wil zo en zo wil ik mijn leven eigenlijk gaan indelen en niet zozeer indelen qua hoe het in de hokjes past. Maar nee, dit is hoe ik het zou willen. Zo zou ik graag willen werken. Zo zou ik het graag willen doen. Maar ik weet niet precies hoe ik dat moet doen. Of hoe ik dat moet doen, dat wist ik wel. Maar de uitvoering, zeg maar, de uitvoering op aardsvlak, had ik zoiets van, nou ja, laat ik me leiden van wat dan het beste is. Hoe kan ik dat het beste aanpakken? En die informatie kreeg ik. Ja, en daar ben ik dus nu mee aan de slag gegaan. En ja, wat zegt jouw divine masculine energie? En dat is dus eigenlijk ook wat je dus leiding krijgt van bovenaf. Hè? Dat je inzichten krijgt in welke richting dat je, waar je naartoe mag. En die divine masculine energie is zich take time for you. Dus neem de tijd daar ook voor. Hè. Ga niet dat afraffelen, want dat gaat toch niet gebeuren. En ik heb nu pas, ik heb het in maart, april gevraagd. Ik weet niet meer precies wanneer, dat is ook helemaal niet erg. Maar ik kreeg dus vorige week, en we hebben dus nu de 3e mei, kreeg ik pas te zien van wat ik mag gaan doen. Nou, dan is het dus nu gewoon de juiste tijd, klaar. En emotions have power. Dus weet dan dat die emoties die je misschien nog vasthoudt in jouw hartchakra, dat die ook kracht hebben. En dat die jou misschien van jouw zielsmissie af kunnen houden, als je dit niet verwerkt hebt. En, maar
Leer ook met je emoties om te gaan. Leer ze te voelen. Leer ze toe te laten. En ja, vooral ook te herkennen eigenlijk. Hè, wat je, ja, waar je naartoe mag. Komende week wordt een week van terugkijken. Wat er gebeurd is. Maar vooral nieuwe wegen ingaan. En de dingen op een andere manier neerzetten. Wat willen de engelen hier nog meer zeggen? Nou, die hebben van alles te vertellen. Het zal ook belangrijk zijn, anders duurt het niet zo lang. Oké, wat is de boodschap? Universum. Oké. Dat duurde echt lang. Archangel Raziel, I'll help you to access your psychic gifts and tap into your intuition. Dus dat je, dat je met je intuïtie gaat werken. Dat je gaat luisteren naar je intuïtie en niet zozeer naar je gedachten, naar je ego, naar je psyche. Want als je daarna blijft luisteren, dan kan het zijn dat je gewoon blijft stilstaan, hè, in het stukje. En dat is niet de bedoeling. De bedoeling van spirit is eigenlijk van, en waarom dat zo lang duurde, heb ik het gevoel dat heel veel van jullie daar moeite mee hebben om in die rust te komen, om te luisteren naar je te luisteren naar je gevoel, naar je intuïtie. Te luisteren wat je gevoel, wat jouw emoties je aangeven, want jouw emoties zijn eigenlijk de graadmeter van, ja, welke richting mag je uit? Waar voel ik me prettig bij? Wat voelt goed voor mij? Wat voelt niet goed? En als je dan je psyche ertussen laat komen, jouw denken weer, en dan weer gaat analyseren van hoe moet dat dan? En kijk, als ik gevraagd had van in mei en maart van, ja, ik wil iets anders neerzetten. Ik wil iets, ik wil het zo of zo doen. En ik had daar zelf een voorbeeld van gemaakt, of ik had zoiets van, ja, maar jullie moeten me wel die richting opsturen. Ja, dan vergeet het maar, dan krijg je dat, die inzichten niet. En dat is eigenlijk wat Spirit je wilt aangeven, van laat het dan ook los. Als je vraagt, laat het dan ook los, want het komt op je pad op de juiste tijd, op de juiste plaats. En misschien was dat in maart, april niet de juiste tijd voor mij om iets neer te zetten. En misschien moest ik ook wachten, en ja, het zij zo. En nu stroomt het gewoon. En die stabiliteit ga ik gewoon neerzetten met alles. En dat is de bedoeling. Daar ben ik mee bezig. En dat gaat goed. De kaart. Messages from heaven. Archangel Jeremiah. Ik geef je een richting. I am giving you direction. Dus je krijgt die richting aangereikt van spirit. Je hoeft daar niks voor te doen. Je hoeft alleen maar te vragen en het los te laten. Geef dat dan de ruimte. En als je de ruimte geeft, gaat het ook naar je toe komen. Archangel Metatron, trust in the power of divine timing in your life. Dat is wat ik net zeg, divine timing, die is gewoon hier in het spel. Altijd eigenlijk. En alles komt op jouw pad wanneer je er klaar voor bent. Als ik dit misschien, die healingen wat ik nu geef, als ik die had aangereikt in maart, april, waren mensen misschien niet klaar ervoor geweest, dan had ik het losgelaten. En nu kreeg ik het inzicht van ik mag dat gaan doen, mag dat gaan neerzetten, dus heb ik dat ook gedaan en het stroomt gewoon. En dat ga ik ook blijven doen, want dat vind ik gewoon leuk om te doen. En het is, ja, ten krachtige healingen, dus daar mag ik mensen mee ondersteunen. Om dat kanaal te zijn voor spirit. Maar ik heb het gevoel dat ik nog iets moet gaan. Dit waren gewoon de berichten voor jouzelf. Hè? Dus dat je echt meer naar je intuïtie mag luisteren. Voor degenen die in een verbinding zitten met een tweelingziel, ga ik het even kijken. En waar er geen contact is, dat zijn heel veel kaarten. Ik heb net mijn handen. De olie erop gedaan om te zuiveren. Wat wil die ander jou vertellen? Als jij in een separatie bent. Er komt van alles uit. I need you to forgive me. Dat speelt dus blijkbaar heel erg, hè, voor jou. Maar als hij jou vraagt om. Ik spreek even van hem. Hè, dat vind ik makkelijker. Los, doe dat even zelf omdraaien. Het kan zijn dat hij jou vraagt om iets te vergeven. Om hem te vergeven. Vraag je dan het af, moet ik mezelf nog iets vergeven? Is er bij mij ook iets? Of verlang ik van hem dat hij mij vergeeft? Weet je, dat kan. De kaart. I'm talking to you telepathically. Dus weet dan dat je ook telepathisch contact kunt hebben. En dat is echt zo. Dat werkt gewoon. En leuker is natuurlijk contact op aardsvlak. Maar als dat op dit moment nog niet mogelijk is, dan is telepathisch, ja, dan moet dat maar een second best zijn. The thoughts get too much in my head and I have to go away while I sort through them. Dus de gedachten in zijn hoofd zijn te sterk en hij moet
afstand nemen, daarom is er ook geen contact om die uit te zoeken. Het kan dus zijn dat die persoon nog niet precies weet van, nou ja, hoe gaat dit verder tussen ons? Het hoeft niet, het kan zijn dat die daar al klaar is, of kan zijn dat die nog iets aan het verwerken is, of de rust moet pakken voor zichzelf terug te vinden naar zichzelf, dat kan. En soms kan dat ook sneller gaan dan je denkt, hè? I'm processing my feelings. Dus er zijn emoties, er zijn gedachten en die mogen gezien worden. En dat is bij jou natuurlijk ook zo. En daar zijn die tweelingzielsessies voor. Om jou in jouw eigen kracht te krijgen. Om jou in jouw eenheid in jezelf te krijgen. Als jij daar namelijk minder last van hebt, dan heeft die andere ook minder last van. Maar het gaat er dus om deze week om naar je intuïtie te luisteren. Om datgene eigenlijk aan te pakken wat voor jou belangrijk is. En wat voor jou nodig is. En kies voor jezelf. En laat de rest even los. Ga er geen verbindingen en verwachtingen aan hangen. Laat het gewoon los en laat het stromen. Des te makkelijker kan en mag het stromen. Ja? Ik wens jullie heel veel succes. 11.11 was ik net. Maar daar heb ik net één woordje te veel gezegd. Maar goed, dat maakt niet zoveel uit. Ik wens jullie in ieder geval een hele fijne week en heel veel succes. En mocht je interesse hebben in meedoen aan een healing, dat kan. In juni ga ik ook weer een volle maan healing doen. Dat is de planning en wie weet wat er nog voor sessies komen voor de tweelingzielenreis. Ik load dit op, ik doe dit op vijfde opzetten. Als er dan nog plek is aanstaande zaterdag, kun je nog meedoen met de tweelingzielensessie. En als er geen plek is, dan mag je misschien volgende maand meedoen als ik het dan nog eens neerzet. En misschien zet ik het op een andere manier neer, dat ik iets anders ga plannen. Ja, ik laat me ook verrassen. Spirit heeft dat zo doorgegeven, dus dat ga ik zo aanpakken. Heel veel succes, dankjewel voor het kijken en namaste. Doei doei!